Vraag het niet, het is verboden om te weten welk einde voor mij, welk voor jij, de Gode zal geven. Leukonoe, en test geen Babylonische getallen. Hoeveel beter is het om alles dat er gebeurt gewoon te verdragen. Hoeveel winters Jupiter ons zullen toestaan, of de laatste dit is, de winter dat nu de Tyrrheense zee tegen klippen van palmsteen breekt. Wees wijs, zuiver wijn en beperk de lange hoop tot een korte tijdsperiode. Terwijl we praten, loopt de kwaadaardige tijd weg. Grijp de dag, vertrouw naïef zo weinig mogelijk in de toekomst. Is het niet verbazingwekkend dat de woorden carpe diem eeuwenlang gebruikt als een uitdrukking van opgewekt optimisme, komen van een gedicht dat zo serieus klinkt, zelfs tragisch. Het was 2040 jaar geleden geschreven, toen Horatius 42 jaar oud was. Het was niet de laatste winter van zijn leven. Jupiter gaf hem nog 15 jaar, maar hij stierf werkelijk op de drempel van een winter, op de 5e dag voor de kalender van december van het jaar 746 van de stichting van Rome. Of zoals we het vandaag zeggen, op 27 november van het 8e jaar voor Christus. En wanneer ik de woorden voor Christus zeg, stel ik me voor hoe verbaasd Horatius zou zijn toen hij dit gedicht schreef en aan de toekomst dacht, als we hem hadden verteld dat de grootste veranderingen in het rijk en de wereld, zelfs de verandering van de manier waarop mensen de jaren van zijn eigen leven tellen, zouden niet vanwege zijn machtige vrienden in Rome gebeuren, zoals de keizer Augustus, maar vanwege een klein meisje dat nu nog maar een paar jaar oud is, Mariam heet en in een verre provincie van het Romeinse Rijk genaamd Galilea woont. Wanneer ik dit gedicht in het Latijn lees, ben ik altijd verwonderd dat we deze woorden precies zo zien als miljoenen mensen ze duizenden jaren lang konden lezen. Romeinse keizers en mensen die het Nieuwe Testament schreven, voor wie het al een beroemd oud gedicht was, en de grote schrijvers die de literatuur creëerden, die de hoeksteen van de zelfvertaling werd, wanneer ik dit gedicht opnieuw heb vertaald. We weten niet of de naam Leukonoe de naam van een echte vrouw was. In het Grieks betekent het witte of pure geest, waarbij leukos wit of zuiver betekent, zoals in het woord leukocyten, witte cellen of leukemie, wit bloed, en nous betekent geest, intellect, zoals in woorden noosfeer, cognitief of gnostic. En de naam komt perfect overeen met het advies om je gedachten zuiver te houden van zorgen, alsof je bezinksel uit wijn filteren en elke dag te genieten zoals het is, omdat we nooit weten wat de toekomst zal brengen. Tune quaesiris, stirne fas, quem mihi quem tibi, finem dide derint, Leuconoe, nec Babylonios, temptaris numeros, ut melius, quid quiderit pati, seu plures hiemes, seu tribuit, Jupiter ultimam, quenunc oppositis, debilitat, pumicibus mare, turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, etas carpe diem, quam minimum credula postero.